Soprattutto non è un problema che sta escalando dietro a di ribalosista e che ti attenzione di tutti i cittadini. Si tratta anche di situazioni fastidiose di addicto ambulante che non sta che confrontare con diariamente. E tra l'altro lamentabile e rimarcata che cada dia insomma di candidati favoramente crescendo. Il Ministero Pubblico también tiene su debida atención de problemática aquí está de opinión que solución está para poner personas aquí bajo curatela. Ora di papia propone un persona comune fu un addicto ambulante bajo di curatela, mientras tiene differenti punti na cuenta, ya cosa que no es una decisión fácil. Ministerio Público no tiene autoridad para más quita libertad en ciudadano. Mister tiene cuenta que el derecho a la libertad es un derecho sagrado. Solamente un juez por quita el derecho a que tiene uso de ley de curatela. Pero Mr. Bing a base de petición de familia más cercana de adicto. Het verzoek voor zo'n ondercuratelestelling dat moet gesteund worden door familieleden. Die mensen moeten ook allemaal daarop gehoord worden door de rechter. En uiteindelijk is het de rechter die de beslissing neemt om iemand onder curatele te stellen. Het proces van die onder curatelestelling is weliswaar lastig, maar het is niet onmogelijk. Tiene el momento en que tiene 19 peticiones que da así a juez para poner una persona bajo curatela. 2 días a final aguardo menga y 2 peticiones que da retirar de acta femenina. El proceso aquí está uno largo, complicado y también emocional, pero está uno necesario. Pues ahí te avisa que hora de comenzar con la procedura, la familia minister queda para atrás de aquí y no jala atrás. Veel familieleden zien ook wel in dat eigenlijk de enige mogelijkheid is een ondercuratelestelling. Waarbij ook uitgelegd kan worden dat er ook een hele behandeling plaatsvindt in Centro di Motivación. En dat kan wel eens een prikkel zijn om gewoon door te zetten. Wat een ander aspect is, niet alleen de familieleden die zich terugtrekken, maar die ook allemaal verhoord moeten worden, dus dat kost ook allemaal tijd. Wat ook een probleem is, dat zijn de mutaties van de politie, dat we echt zicht krijgen op dat iemand ook nog steeds verslaafd is. Dat moet ook echt aangetoond worden bij de rechter en dat iemand ook nog steeds overlast veroorzaakt. Cambiare pensa arriba otro tipo de castigo que no te ponen persona bajo curatela, sino por ejemplo, ese castigo de delito. Pero el Ministerio Público sí te quiere firmemente en el proceso de curatela, cual na final del día está bueno para el propio adicto. Wat ze over het algemeen plegen, dat is lichte vermogenscriminaliteit. Zij willen natuurlijk gewoon dingetjes stelen, wegpakken, wat dan ook, om in hun verslaving te voorzien. Dat zijn op zich feiten die niet hele hoge straffen rechtvaardigen. Wel natuurlijk het feit dat het regelmatig gebeurt, dat werkt strafverhogen, maar daarmee is volgens mij niet bereikt wat de bevolking wil. Nou, die wil echt hele zware straffen, echt maanden en maanden, of misschien wel jaren en jaren. Dat is niet aan de orde met dat soort vermogenscriminaliteit. Wel de ondercuratelestelling, dat is natuurlijk een langere periode. Waarbij iemand een jaar gewoon in Centro di Motivación met ook de verlengingsmogelijkheden. De un futuro cercano, lo vincaminan en ley que lo atender con el problema aquí y también que lo acelerar el proceso. In de nieuwe wetgeving komt de SOV-maatregel, strafrechtelijke opvang verslaafden. En dat betekent dat iemand die een heel klein vergrijp pleegt, maar dan al in een periode daarvoor meerdere malen onherroepelijk moet zijn veroordeeld. Als die iemand een klein vergrijp pleegt, dan wordt hij vastgezet ter voorbereiding van het opleggen van de maatregel SOV, strafrechtelijk opvang verslaafden. En dan wordt voor een periode van 2 jaar de maatregel opgelegd. Dat betekent ook dat de voorlopige hechtenis niet wordt afgetrokken. En dat betekent dat iemand meer dan 2 jaar voor zo'n klein vergrijp vast komt te zitten. Ook dan weer is het accent ook echt de hulpverlening. Zorg dat iemand geholpen wordt aan zijn verslaving en ook resocialiseert om weer een beetje een normale rol in de maatschappij te vervullen. Ministerio Público también resalta como solución para el problema.
Ele ya acaba para el Parlamento de Aruba y espera que lo quede concretizado comienzo de januario 2014.